is mayonaise in muziek. Hey jongens, we gaan een spelletje spelen deze dag. Oké, okay, wat gaan we deze spelen? Dag, wat is het vandaag? Vrijdag. Wat voor de vrijdag? Ja, de 13e. Hou op! Hou op! Het ligt hier onder het kleed. Oké, okay, zullen we gewoon een kleed weghalen en zien wat het is? Weg. Oh. Het is... Tic-tac-toe. Ga jij dat voorlezen? Ja. Ik weet wat het is! Dit is Pim Pam Panty! Ja, laat maar dan eerst even voorlezen. Pim Pam Panty! Ga nou eens weg! Lees voor me! Jeremy had gelijk! Het is weer vrijdagavond! Ja! Hey. Jij zo zitten! Ja, nee, maar ik werd ook zo moe. Leuk man! Het is weer spelletjes... Godverdomme, gaan we nog verder of niet? Nee. Oké. Vertel wat je wilt vertellen! Het is weer spelletjesavond. Voor jullie staat het legendarische spel Pim Pam Pet. Pimpie Panty Panty. Lees door, negeer je jongen en lees door! Hier. Is dat de nieuwe? Wat is vanavond hier tafel? Speelt ieder voor zich. De winnaar kan 250 punten verdienen. Om de beurt mag een speler een kaart pakken en één van de twee categorieën op het kaartje kiezen. Hierna mag er aan het rad gedraaid worden. De speler die vervolgens als eerste een juist antwoord geeft... Hou nou op, joh. Ga nou niet het noodnummer bellen. Dat denk ik helemaal niet. Dat is helemaal niet een spelletjesavond voor jou. Dat is ook helemaal niet grappig, moet je nooit doen. Niet voor de grap het noodnummer maar dat bellen. Denk ik ook helemaal. De speler die vervolgens als eerste een juist antwoord kan geven op de vraag, beginnend met de gedraaide letter, wint het kaartje. Dus je mag gewoon blaren. De andere spelers bepalen samen of een antwoord goed genoeg is. Er mag een nieuwe letter gedraaid worden als niemand een goed antwoord kan geven. Gebruik de tablet om bij twijfel te bepalen of iemand een juist antwoord heeft gegeven. Google is je vriend. Dit is onze dikke vandalen. Veel plezier, de regie Mientjes. Dit is onze dikke vandalen. Ja. Leuk. Hij is wel afgevallen. Ja, inderdaad. Ja. Maar oké, wie begint er? Wie gaat er draaien? Pim, bim, bam, bim, bim. Okay. Nou, jij bent zo'n wild job, begin jij maar. We doen met de klok mee, dus daarna is Ik vind het zo leuk. Eerst een kaartje pakken. Ja, eerst een kaartje. Is doe het. Bedankt, Guy. Kusjes. Zo. Ik heb geschud. Zag je hoe goed geschud? Jongen, zo. Pak nou gewoon een kaartje. Wow. Ja, maar wacht. Moet ik van de onderkant? Nee, gewoon pak een kaartje. Draai hem om. Okay. Ja, je moet juist zo. En maar dan achterop staat ook wat. Wow. Ja, en dan moet je hem omdraaien. Oh, une janteur, une jante. Ja. Je met bel, ik snap er niks van. Bonjour! Toetepel, een nieuwe aflevering van LOG! Ja, bonjour mensen! Legends Gaming! Legends de Gaming! Hey, stel het je croissanten, laat het gewoon even wat doen! Ja? Baguette, je bent zelf een baguette! Oké, wat ik doe, of wat jij doet, wat ik zeg, wat ik doe, hier een zanger. Een zanger of zanger S. En dan draai je hem rond, en dan komt hij op een letter, en dan moet je een zanger met een letter... Ja, we moeten allemaal een zanger zeggen. Ze weten toch het geintje niet? Je zit gewoon... Het is wie als eerste het antwoord geeft, wat goed is met de letter, die krijgt het kaartje. Draai aan dat ding! Oké, een zanger of zanger. Waarom is Jeremy ook als eerste? Het is de N. Nicky. Nick en Simon. Nick en Simon. Hoppakee. Hij heeft hem al. Kaartje Nick, voor jou. Nicky Tutorials. Een zanger. Ja, maar dat is toch begin toch met de N. Simon begint niet met de N. Ja, maar Nick toch wel? Ja, het is toch de B. Nick is toch niet samen nu mag met... Nu mag draaien. Jij een kaartje pakken. Nee, nu, ik moet nu naam. Toch. Ja, dan moet je eens kaartje pakken. Iets wat vleugels heeft. Oké, draai dan. Oké, gaan we. Een specht. Dank u, een specht! Het is een specht! Ik zou het specht! Oké. Ik wil daar met mijn domme kop slang gillen, maar... iets wat je... Nee, blijf op tafel, want ik hoor ik jou! Sorry, iets wat je mee naar school neemt. Oké. Okay. Pen. Pen. Kak! Hij was eerder. Hey, dan, Jen. Piemel wilde je zeggen, hè? Ja, ik wist het wel. Ik zat daar. Etui! Nee! Etui! Etui! Een vis. Oh, ja. Een sla. Een vis? Gaan we. Een vis met de O. Oranje vis. Otter? Dat is niet. Oh nee, je bek. Octopus!
Dat is geen vis. Het is toch onder water? Dat is geen vis. Een mag ik nog een keer draaien? Redraai. Ja, ik ga ook voor de redraai. Redraai, graag. Ja, doe maar een redraai. Ik weet geen vis. Oké, redraai. Een O. Oh jee. Oh jee. Karper! Zo. Hij was heel snel. Ja, was snel hoor. Lekker jij. Goeie bezig. Hij heeft toch al twee. Goeie bezig. Wat goeie neem bezig. Je mee op reis? Okay. Wat neem je mee op reis, jongens? B, mijn bitch. Wat de fuck is dat? Het is een B. Water. Nee, maar klas. Maar dat is een halve. Oké, drijf opnieuw. Als heb ik mee. Eindelijk een keer een punt. Ja, maar water neem je mee. Je mag water niet mee in het vliegtuig. Waterfles. Waterfles, ja. Nou, komt ie. Schaar! Ja, wat is dit nou weer? Wat moet je alleen maar draaien? Dit is een R! Nee, wat is dit? Dat is echt een R. Hij zit vast hij op de helft. Hij zit vast op de helft. Jullie hebben gewoon nu alweer verneukt. Hij is gewoon nu al kapot. Van het simpele pimpie-pampie-pentie. Ja, hij doet het. Ik heb hem gefixt. Ja, oké, draai als iets niet werkt, moet je gewoon erop slaan. Altijd. Oké, wat neem je mee op reis? Een... Oordopjes! Wat zei jij? Olievat! Ja, hij is verdomd. Voor de barbecue toch? Voor de barbecue. Ja, even lekker dombo. Ja, olifant. Gillen. Want die logo Jumbo is. Ja. Nee, we moeten om de beurt een kaartje pakken. En dan te bedenken dat naar dat hakkie-takkie spelletje er niks meer kan. Ja, doe naar hij was net goed. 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 Okay. Een insect, jongens. Een insect. Voor het eerst dat hij een kaartje laat zien aan de camera. Ik denk dat hij nog. Mier! Oh fuck, ik heb een mier! Ik wil eindelijk gewoon een keer mijn lievelingsdier zeggen. Oké. Okay. een sport. Een sport. Gaan we. Een sport met... Voetbal! Zo, yo, je hoeft niet te schreeuwen, he. Je hoeft alleen maar snel te zijn. Ik ben, hè? Ja, doe maar. Oh, wat van oud. Stad in Europa. Stad in Europa. Met oh, de... nee. Met de W. Wenen. Wageningen. Ja. Wageningen, ja, ook. Ja, hij is in Europa. Ja. Ja. Wat nou? Willy Broert. Wat nou? Oh nee, dat is gisteren. Willy Broert. Iets wat ruikt. Dons bovenlicht. Iets wat ruikt. Vis. Tenen. Thermostaat. Ja, het is weer een tenen. Het is een tenen, toch? Maar geef hem even een klapje. Jij mag hem wel hebben, want het is tenen. Tenen. Oh, dus als hij dus niet goed in het midden zit, en Jeremy raadt, is het een punt. Ja, oké. Wanneer Milan de Nol doet, dan doet hij even heb je hem alweer gemaakt? Iets wat ruikt. Ik weet niet of ik hem heb gemaakt. Maar het was meer de ander dan de één. Okay. Ja, als je het wel deze is goed. Gemaakt. Nou is hij gemaakt. Dan doet hij het ineens. Ja, maar... Nee, ja, een pik. Nee, opnieuw, hij zit toch wel. Ja, maar hij doet het nu al niet meer. Wacht even. Nee, maar de andere kant doet het wel. Regie denkt, waarom hebben we deze klootzak ingehuurd? Iets wat er ruikt. Iets een raar pik. Ja, lachen. Ja. Maar er is geen erg woord. Ik vind het wel grappig. Dat is wel correct. Ja, pik. Nee, pik is geen penis. Want pik is ook dat je iets pikt. Ja, hij doet het weer. Yeah. Hij doet het weer. Volgens mij loopt deze studio gewoon af, de riekt ook. Moet even goed... hij staat... Kijk, daarom komt het. Hij staat op een heuvel. Ja, nee, de studio loopt gewoon af. Het is gewoon scheef gebouwd. Okay. Draai nou nog voor datgene wat eruit. Oké, okay. Nog een keer. Ja, Nederland Milan staat draaien. Draai maar. Oh, okay. Kom vast. Oh, dan mag ook niet meer draaien. Voeten! Nou mag ik dus ook niet meer draaien. Mag ook niet meer raden. Ja, als ik het doe, werkt ja. Die. Ja, Joostkaart. Kan wel vast. Iets zouts. CSGO. Ja, spelers in Overwatch. Elke gamer, ja. Met de N. Nootjes. Nachos. Ik zei nootjes. Je zei wel nootjes, ja. Alsjeblieft. Ja. Hey. Die is nuts. Daar hoef ik niet te schreeuwen op te winnen. Joost? Ik heb een huisdier. Een huisdier. Okay. Oh, daar ken ik wel een paar van. Met een fiets. Een flamingo. Fred is nee, Fred is geen huisdier. Nee, mag je niet als huisdier hebben. Jawel. Is dat zo? Mensen hebben Fred. Google. Nee, maar ja. Mensen hebben toch Fred. Nee, maar dat hebben ze een paar jaar geleden afgeschaft. Oh, wacht, ik weet het, jongens. Een vis. Nee, even hey, niet meer raden. Even niet meer raden. Wacht, ja, deine vrouw. Huisdier. Gaan we. Aanschaf. De Fred als huisdier. De Fred is lang niet voor iedereen een geschikt huisdier. Fretten kunnen geweldig leuke huisdieren zijn. Denk je over om een Fred als huisdier ik te houden? Ik vind hem goed. Een Fred als huisdier, dat is maar erg die leuk. Website. Ja, maar het is toch wel gewoon, mensen hebben dat nu nog. www.defredalshuisdier.nl Denk dat het niet mag, Don. Denk dat het niet mag. Ze overtreden wel de wet, maar...
waifu heeft een fret. Ja, ik wou net zeggen. Die vriendin van Link. Nou, die geef moet doodgaan. Waarom moet die doodgaan? Nee, maar dan mag ze geen nieuwe meer nemen. Oh. Maar dit ziet er wel leuk uit, hè. Ja, dat is wel leuk. Ja, ja, weet je, ik wil... Ja, maar... Als je erop blaast... Oké, we doen hem opnieuw. Omdat het zeg maar, het is een beetje een grey area. Ja, maar mensen houden het toch nu nog steeds als huisdier. Gelukkig ja, op dit moment. Ja, ja, ik vind hem eigenlijk wel goed, maar ik wil er gewoon even... Ik denk als je een fret... Ja, maar! Ja. Ik denk als je een fret... Nee, dat was mijn kaartje. Oh. Ja, Jim. Oké, een film. Oké. Wil jij eruit? Oké. Fred. Nou, kom vast. Oké. Een film met de... Shawshank Redemption. Very nice. Ja, nee, die ken ik niet. Andere. Nice. Nee, ja, nee, dikke bok, hoor. Die staat echt in de top 10 beste. Dat is, de nummer, dat zeggen, is sowieso de nummer 1 beste zeggen. Film. Ja, op IMDb ja, is dat de beste. Gewoon Shark Tales. Shark Tales, ja. Met Will Smith als vies. Ja, ik wou zeggen Spee-movie. Spee-movie? Spee moet dat ook. Spee movie. Gewoon Spee-movie. Spee-movie. Nou, wie lang pak op een jaartje. Eindelijk, mag weer wat. Hoe ver gaan we eigenlijk? Wat geeft licht, jongens? Wat geeft licht? Pik. Je draait. Oké, kom. Nee, ik draai! Dat ik nog helemaal niks meer doen! Draai, nee, jongen! Nu is die weer stuk! Ja, nou is hij weer kapot, hè, Don? Hoe duurde? Oké, komt ie. Wat geeft licht? Ja, op je. Wat geeft licht? Licht! Licht! Lamp. Ja, maar jullie waren allemaal tegelijkertijd. Hij zei lamp eerder dan Milan. Ja, maar licht geeft geen licht, toch? Ja, hij zei lamp als eerste. Ja, ik bedoel, je zegt letterlijk licht. Wat geeft licht? Nee, licht geeft niet licht. Nee? Lamp geeft licht. Licht is licht. Oh. Een eiland of schiereiland? Licht. Dat is lastig. Oké. Waar ligt dat? Piermanikoog. De Bahama's. Miami. Curaçao. Paruba. Hey, waar kom je vandaan? Pompei. Paruba. Simparta. Paraguay. Is geen eiland. Nee, nee. Dat Portugal. Ik stem voor een rigol. Ja, nee, Portugal als je gewoon... Even voor de kijkers thuis spammen. Ja, waarschijnlijk hele reacties onder met eilanden die met een P beginnen op het moment. Oké. Hongarije. Ja. Heksel. Hawaii! Hawaii! Ja hoor, alsjeblieft. Hawaii. Nee, dat is een pizza. Nee, flikker. Nee, dat is ga naar huis. Hé hey, jongens, waar was het een pizza? Noem een stuk eten. Nee, ja, pizza. Lekker. Pizza Hawaii. Ja, bent... Okay. Een naam van een pretpark. Okay. De W van Walibi. De E van Walibi. De A van... Avonturenpark Hellendoorn. Ja. Dankjewel. Kut! Nee, maar wat is dit? Oké, gooi binnen! Ja. Hey. Nee, wat ik heb er nog maar één. Mag ik hem? Ja, maar jullie hebben beide. Ja, maar jullie deden hem beide. Ja, dat gedaan. Oké, dan mag jij er nog één. Dan mag oké, ja, best wel. Dankjewel. Ik wilde er niet door midden scheuren, maar het is goed. Jij moet een kaartje pakken, Jer. Oh nee, jij had hem al. Dus pimpie pampie pentie. Je hebt die vragen niet meer bij. Maakt niet uit, je gaat die kaart echt niet missen, hoor. Echt niet. Dit is echt een kutte. Een kinderliedje. Oh, tof. Een kinderliedje. Met S. Slaap kindje slaap. Zo scherp. Scherp. Ja, hey, maar tot hoeveel gaan we eigenlijk? Ik ben moe. Tot de kaartjes op zijn? Ja, hallo. Hoeveel? Ja. Ja, ik bedoel, staat er niet bij. Oké. Okay. Zijn jullie klaar voor jongens? Ja. Wat kan breken? Wat kan mijn hart. Je moeder. Ja, draaien. Kan zeker breken. Draaien. Ik hel nog met steeds. Met mijn hart. Maar. Huh? Mama. Een mammoet. Moersleutel. Dan moet je wel flink je best doen, jongen, ja, om dat kapot te maken. Die vind ik niet goed. Een magneet? Een mars. Ik zei een magneet. Een mars kan breken. Yeah. Een mankement. Okay. Een mars? Ik zei magneet al eerder. Zeg maar de snoep breken. Ik weet niet hoor. Technisch maar een magneet kan breken. En wat zei jij daarvoor? Ah, ja, moersleutel. Ik zei moersleutel. Ja, magneet, ja, dat kan ook breken. Een magneet kan je letterlijk tegen de muur gooien. Ja. Dat gaat heel... Ja. Een moersleutel is precies hetzelfde. Ja. Ja. Shit gaat niet kapot. Dan moet je echt flink je best doen. Arnold Swartje kan het gewoon hoor. Nee, niet meer. Mars eenmaal andermaal verkocht. Ja, ik vind Mars wel oké. Mars? Mars. De planeet. Nee, dus... Ja, de planeet Milan. Ja, dat is wel raar dan. Ja, de moersleutel niet, maar Mars wel. Oké, jongens. Weet je hoe lang dat vlieg is? Wat kun je drinken? Met Water op Mars.
Bier. Bier. Hier met die bier. Bier. La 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 la. Oh nee. Van het overheerlijke bier heb ik heel veel plezier. Dat is heel oude meme. Ik ben niet op de hoogte. Dat is heel oude meme. Oké, een groente. Oh nee. Oh, die eet ik niet. Thee, tomaat. Maar dat is een vrucht. Een groente met nasi. Groente? Nomkommer. Wat? Een Two hours later. No. Nootmuskaat. Ik heb echt de neiging om getwitchband te worden. Zee! Rirol. Ja, rirol maar even. Okay, groente met een andere letter dan de N. N. Ja, oké, opnieuw. Weer een zande letter. Sla. Is dat een groente? Nah, ja, het is meer verzamelnaam. Ik vind hem goed. Maar ik keur hem eigenlijk wel ja, goed. Ja, het valt om. Ja, ja, okay, ja, anders ja, had ik gezegd slagerecht. Ik zat als slager om te denken, maar ja, dat is niet echt een groente. Slager. Slavink is vlees. Slavink. Waar zat ik dan aan te denken? Had je moeten zeggen, slade, slavink. Een fruitsoort, jongens. Caesar slaat dat. Een fruitsoort. Een fruitsoort. Nee, dat is met een C. Oh, ja, okay. Komt ie, hè? Tomaat. Nee, ja. Dat is een flikker, wel, man. Wel, tomaat is een vrucht. Ja. Tomaat is een vrucht. Echt? Ja. Een vrucht of een fruit? Nee. Geef hem wat kaartjes, snel een beetje. Serieus? Ja, nee, tomaat ook. Ja, en augurk ook. Ja, maar dat is mijn A. Wil je het googlen? Ik ben echt benieuwd. Oké. Omdat jij dat graag wilt. Oké, daar gaan we. De fret moet hij niet. Doe eens gewoon tomaat. Dan krijg je de wiki. Ja. Een. Nee, het is gewoon tomaat. Nee, want dan krijg je allemaal van die fora. Ja, ja, ik vind wel dat de tomaat een fruit. Tomaat is een vrucht afkomstig van de tomatenplant. Plant. Doe nu even, is een vrucht een fruit? Oké, okay, ja, nou, ja, alsjeblieft, doen we heel leuk. Oké, okay, jij bent. Dikke onderzoek. Iets wat je in de zomer nodig hebt. Bier. Oké. Okay. Bier. Sorry, het rijdt hard, man. T-shirt. Ja, maar die heb je eigenlijk altijd nodig. Nee, hij heeft gelijk. Het is gewoon een t-shirt. Dat heb je gewoon echt nodig want in de zomer. Als je zegt... Maar ik loop toch altijd zonder shirt in de zomer, hoor. Als je zegt trui, dan heb je hem niet nodig. Niet waar, maar, Nee. Ja, okay. Ja, neem hem maar. Pak wie hem was maar. Milan, nee. Alweer? Nee, ik had hem gepakt. Jij bent nu. Sorry, even jezus. Doe even die achterkant dan. Zal ik een vals spelen? Zal ik voor een automerk gaan? Of kunnen jullie dat wel? Ik ben best wel slecht, maar... We rijden allebei gewoon een auto, hoor. Dus dat kunnen we wel. Gaan we voor een automerk. Alsof wij in die auto rijden. Maar raar. Tesla. Oeh, hij was eerder. Ja, die is eerder. Okay. Ik zei ook Toyota, maar jij hoorde mij Toyota zeggen en toen maakte hij helemaal af en daarna was ik. Dus oké, okay, jongens, Quipeuks, Tunetro. Nee, dat is anders. Ga nou naar huis, man. Wat kun je schoonmaken? Ja, alles. Pik. Met de... Huis. Huis. Zo. Ja, dat kan je inderdaad wel schoonmaken. Ja, alleen ik niet. Oké, okay, een boom. Maar kijk je nou naar mij? Dat is ook een smerig huis, hè? Een boom. Een boom. Ja, wat is dat weer? Ga voor een boom. Een mammoet. Een magietje. Mojito. Wat? Een magische boom. Nee, een... Magister. Magister is dat even dat schoolding. Oh ja. Oh, ja. Melkboom. Een... Zoé. Zoa? Er is sowieso iets met een... Mooi. AMB! Boom! Oké, laten we om. Ja, Rino. Een boom! Ja, maar... Een beukenboom! Nee, ja, ja. Ja, nee, hij zei een beuk. Ja, ja. Maar jij hoorde voor kaartjes. Wat is dit nou? Godverdomme. Oké, wie is nu kaartje pakken? Jij. German? Nee, ik was net. Jij bent nu. Ik heb net gedaan. Ik heb net een boom. Oh, jij was de boom. Ik was de boom. Ik ben helemaal geen boom. Een huishoudelijk huishoudelijk apparaat. Oké. Ja. Boom. Vrouw. Een wasmachine. Oh, ik had hem zo op het puntje van mijn... Scherp. Net zo scherp als een mesh. Mesh. Een jongensnaam. Mag die tomaat weg trouwens? Nee. Ik hoop dat we de M krijgen. Wat is het? Willem! Willem. Oh, ja, Willem! Als je had gezegd Wim.
Ja, dat was sneller inderdaad. Ja, dat was je inderdaad wel sneller, ja. Iets wat kan vliegen, die hebben we net gehad. Draai hem om. Iets wat kan vliegen? Ja. Nee toch? Iets wat vleugels had. Iets wat vierkant is. Pascal's hoofd. die had ik goed gekeurd. Iets wat vierkant is. Met G. Gebruik een groot vierkant. Wat zei je, Milan? Gebruiksvoorwerp. Ja, dat is gebruikershandleiding. Ja, dat hoeft toch niet per se vierkant te zijn? Het is een boek! Dat kan toch ook een A4 zijn? Dat is niet een pure definitie van vierkant. Oh, we gaan het echt op de mate we gaan het echt specifiek Gaston. Doen. Gaan we zo doen? Heb jij een gebruikshandleiding gezien die vierkant is? Nou, je kan ook bijvoorbeeld zeggen dan groenteafvalemmer. Gaming of Legends logo. Emmers zijn rond. Nee, helemaal. Emmers zijn niet altijd rond. Gaming of Legends vierkant. Nee. Ja, nee, dus dat is een beetje raar, Don. Game meneer zo. Ik ga opnieuw draaien. Oh, sorry. Tirolatijn. Tafel. Tafel. Ja, toevallig omdat deze vierkant is, kun je hem goed. Maar hij had ook rond kunnen zijn. Ja, inderdaad. Had ook gekund. Ja, dus is het is dan niet per definitie vierkant. Een vierkant. Ik heb nee, maar ik zie vaker vierkante tafels dan dat ik gebruikershandleidingen zie. Toen ik vroeger die Lego nooit. Toen ik vroeger die Lego ja, maar jij leest die nooit. Bij Jonnekos. Dat is even een gebruikersboekjes. Heel vaak rechthoek. Ah, ik maak jij het helemaal nog gewonnen. Wie is er nu? Ik ga wel. Maar ik heb hem! Gebruik je die tafel wel? Een held? Je zit zo in het eten weer, hè? Een held of schurk? Een augurk? Wat is het? Niks. Flash. Ja, netjes. Ja, dat is omdat je het kijkt. Flitsen snel. Nee, nog nooit gezien. Ik heb de eerste aflevering gekeken. Jij mag, Jobst. Jobst. Iets roods. Mijn anus. Mijn hart. Mijn aanbijen. Ja, daarom. Roos. Roos. Mijn reet, zegt hij ook. Ja, de eerste waar je op komt ook gewoon. Ja, maar we zaten in die anus aanbijen. Dat is moeilijk om eraf te komen. Oké, een muziekinstrument. Is mayonaise een muziekinstrument? Is mayonaise een instrument? Nee, Patrick. Nee, wieringswortel is ook geen muziekinstrument. Kunnen we draaien? Oké, okay, ik draai. Nee, maar ik zie niks. Hoe kan dat nou? Hij moet huilen. Kan niet. Top. Kijk, hij is helemaal huilen, die jongen. Okay. Arme man. Een muziekinstrument. Als hij op M komt, hè. Een lange trompet. Een litaar. Een liol. Wacht. Een hele bel. Mag ik even in die hoek staan daar? Ik weet allemaal van, het gaat maar wat te ver dit jongens. Wacht. Hoe kan dat nou? Een larinet. Een linette. Oh weet je dat ook weer? Een lokfluit! Een lokfluit! Ja, oké, Rio. Ja, een lokfluit! Nee, opbokken is geen instrument. Hey, hoezo? Klarinet. Ja. Dat is met een C! Dat is met een C! Een klokkenluider. Een K. Of kan dat ook met een K? Of kan dat ook met een K? Klarinet. Nee, klarinet is met een C. Nee, de klarinet is met een K. Ik weet niet. Met een C. Ik weet niet. Koektrommel. Je kan ook spreken toch met dit ding? Google. Oh god, wat heb ik nou gedaan? Hey Bixby. Ja, wacht, je kan toch spreken? Oké, dan niet meer nadenken. Nee. Gaan we nu even kijken. Mag even, Google is aangeboden in het Frisk. Waarom heeft hij meer aangeraakt hoor? Google.nl is echt de beste en in. Nou, kom op. Nou, op. Wat was het ook alweer? Klarinet. Klarinet. Hoor ik net. Ja, dat denk ik ook hoor. Klarinet. Winkel, ja. Op. Link. Ja, dit is helemaal kut. Wat doe je nou? Nu hebben we alles in het vries. Ja, joh. Let's get it. Hoe is dat ding in godsnaam in het vries te komen? Ja, nee, hallo, kijk dit. Klarinet. Het is goed. Het is Wikipedia. Oh, het is wel met de K? Dan mag jij met me. Ja, dat is wel de Friese Wikipedia. Maar, ja. Ik dacht altijd dat het met C was, maar... Nou, hij is goed. Oké. Ik dacht ook met de C, hoor. Fuck het kaartje, dat kan ook zijn, omdat natuurlijk de C begint ook Engelse C. We zijn bijna klaar. Clarinet. Clarinet. Jongens, een vakantiebestemming. Ja. Manus. Oké, we gaan draaien. Die was niet meer leuk. Nee, die was echt niet leuk.
Wateringen. Ween. I don't know, je kan gewoon een, je kan gewoon een random stad noemen. Ja, ja, het is niet echt een bestemming, hè? I don't know, ik moet wel op vakantie. Oh, nee, waar ga jij heen? Wateringen, man. Nee, mag ja, niet meer. Want jij zei al Wateringen. Kom op. Ja, en dan mogen wij niks meer zeggen? Nee. Maar je zei daarna al Wales. Oké. Riedral. Oostenrijk. Kijk, dat is een vakantie. Hij moest zelfs nog klaarstaan, hè? Ja, hij wiebelde terug. Ik denk, ik zei, dat is een ootje. Milan. Oh. Une couleur. Hij is bijna op, jongens. We zijn er bijna. Een oetlul. Nee, dat is een oetiel. Oh, een oetiel. Letterlijk een oetlul. Een oetlul. Wat is er mis met die Fransen? Oké, wat staat erop? Rij nou even op. Een gereedschap. Een oetlul. Ja, homo ding. Het is echt precies op het... Moersleutel. Ja, dit zit weer in het midden. Ja, jezus. Hoe krijg je het voor elkaar? Ja, ja, nou, doet het weer. Nou, dat werkt op blijkbaar, oké. Een draaiorgel, een dingo. Wat? Een draaibank. Draaibank. Draaibank is een gereedschap. Ja. Jullie waren allemaal naar mijn draaibank vind ik niet. Ja, daar. Dan leid je gewoon ik af. Ik leek een gereedschap. Ik leek net een voetballer in een interview. Ja. Da. Ja, ik niet meer vragen. Rustig. Oké, noem maar op. Ik kan echt niet meer. Ben je klaar voor? Ja hoor. Iets geels. Ja, je hebt lekker gespeeld, hè? Da. Bedankt allemaal vast allemaal voor het kijken. Nee. Ja, hou vast. Wat is het? Oké, even opnieuw. Iets geels. Oké. Ga je dan wat huilen? Huis. Het is niet echt specifiek iets geels. Honing is geel. Kijk, dat vind ik wel een goeie. Honing is goeie. Een goeiere. Ja, die vind ik wel een goeie. Ik vind hem wel een beetje oranje. Een beetje geel. Ja, ik had het wel als geel. In Winnie de Poel. Was die toch wel echt geel. Ja, ben jij. Wie is? Pak wel een kaartje. Wat leer je op school? Geen ene moer. Een deel van een menselijk lichaam. Draaien. Een deel van een menselijk lichaam? Ja, een deel. Een deel. Eén deel. Neus! Wat leer je op school, hè? Neus! Natuurkunde. Neuskunde. Ja, met jou. Neuskunde. Neusologie. Dat is van man met snor geeft antwoord. Echt? Norkunde. Oké. Een muziekgroep. Oh, die wordt heel leuk. Zullen we een andere doen? Ja. Een dier dat... Ga nou door! Een dier dat kleiner is dan een kat. Ja! Oh, is het zo'n kat? Is het zo'n kat? Vrouw! Draaier! Ja, compleet. Zo, hij doet het weer. Glasvezel. Geit! Nee. Dat is zo'n kat, toch? En een guppie. Een guppie! Hij doet het gewoon! Het is gewoon goed, hoor! Ja, want guppie! Het is gewoon goed. Ja, deze is sowieso van jou. Ja, dat is de laatste. Dan zijn we eindelijk klaar. Godverdomme. Iets wat kan zwemmen. Een guppie! Die zijn we mooi tegelijk. Hij is weer kapot. Waarom is hij bij mij altijd kapot? Ben ik een Mongool? Olifant! Ik wist niet eens meer wat we... Maar... Olifant kan zwemmen. Nee, dude, die bitches zwemmen! In de zee? Nee, Google in zo'n baan. Google. Kan ja, nee, olifant kan wel zwemmen, maar ik ga meer voor een otter, want een otter is specifieker met zwemmen. Nou, dan alsnog, jullie zijn de otter allebei tegelijkertijd. Zie jij onder water al een olifant zo? Ja, maar zie je een otter zo dan? Die zit toch ook nee, die doet zo. Nee, die zit met zijn staartkut. Hier, kijk eens wat een mooi plaatje van een olifant die zwemt. What the fuck, hoe kan dit? Ik zweer het, die beesten zwemmen. Nee, dat is foto's. Kijk hoe de olifant eraan zwemmen. Geef me een kaartje. Oké, volgend kaartje. Mijn kaartje. Oh shit. Oké. Ik moet hem lezen. Okay. Je hebt hem verdiend hoor. De laatste, eindelijk. Iets van metaal. Oké, draai je maar. Laatste. Een flamingo. Vuil. Nou jongens, laten we de kaartje stellen. Top. Nou. Oké, laten we beginnen bij jou. Even om. Gaan we beginnen bij mij? Die half als laatst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 en een half. Kom je naar een half? Die hebben wij gedeeld, Milan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zo. Oh, ik ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3 en een half.
Nou, dan is het duidelijk. Gefeliciteerd. Ja, letterlijk de traanman voor het huilen. Tranen van thuis. Ik vond dit echt heel oprecht zo leuk. Dit vond ik echt leuk. Ik ook. We gaan dit nooit meer doen. Je vond het zo leuk, dan mag je ook even afsluiten. Ik ga een serie starten. Pimpy, Pampy, Panty met mijn vrienden. Jongens, bedankt voor het kijken. Olifanten kunnen zwemmen, laat een like achter en een comment. En ben je nou ook een olifant? Hey. En kan je ook zwemmen? Ja, laat een like dan even de video. Drie likes, weet je wel, waar ze van, wat? Jongens, bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. Peace.